Even snel de specificaties. De Milwaukee decoupeerzaagmachine is een 18 volt machine. Hij maakt een maximaal toerental van 2800 per minuut. De Parkside decoupeermachine is een 18 volt machine. Hij maakt een maximale toerental van 2700 per minuut. De Milwaukee accu is een 18 volt en is 5 ampère. De Parkside accu is een 20 volt en is 4 ampère. Parkside heeft twee verschillende accu's, één van 2 ampère en één van 4 ampère. Beide accu's passen op alle machines. Nou, die vliegt er ook doorheen. Ja, de Milwaukee vliegt er doorheen. Dat gaat echt een stuk beter. Die zetten we elke eerst op de snelle stand. En als die het moeilijk krijgt, gaan wij op standje 2. En dat betekent dus minder toerental, maar wel wat sterker. En ik gebruik dezelfde bitje, dezelfde houdertje. Dan kunnen we het goed vergelijken. Oké, hij stopt. De bout. Dus we gaan hem nu even op stand 1 zetten. Nou, ongelooflijk. Staat hij op 2. 1. Nee jongens, dit gaat niet. Hij stopt ermee. Oké. 3. Nou. Ja. De accu is er afgegaan. Even kijken of die niet gevallen is, of die goed is. Nog 1 keer.
En dit is beton, jongens. Keihard beton. Nou, dit ziet er gewoon goed uit. Ik zie geen beschadigingen. Dus dit gaat goed. Kijk, geen beschadigingen. Ziet er gewoon goed uit. En dan is nu die Milwaukee aan de beurt. Wat mij opvalt is dat de accu erop blijft. En hij doet het nog een keer. Nou, nog een keer. Ik moet wel zeggen dat ze heel erg dicht bij elkaar komen. Maar als ik echt moet gaan kiezen, dan kies ik toch voor de Milwaukee. Ik vind die toch iets beter, iets sneller en iets sterker. Maar deze, voor de prijs wat je betaalt, vind ik hem ook heel erg goed. En deze kun je echt als een professional echt wel gebruiken. Ben je nog geen abonnee, abonneer op mijn kanaal. Dan blijf je op de hoogte en dan mis je zulke video's nooit. En druk op die belnotificatie, zodat je altijd op een melding krijgt wanneer ik een video plaats. En vind je deze video leuk, geef dan een dikke duim omhoog. Dat helpt het kanaal heel erg doorgroeien. Voor nu, bedankt jongens en tot de volgende keer. Bye!